Welcome Schorpionetjes in your house in deze maand van oktober. We zien een problematische situatie voor een boodschatten en een Leo. Een boodschatten en een Leo moeten heel veel geld even gaan terugbetalen. Sommige van jullie, deze boodschatten en deze Leo, heeft geld van jou genomen en nou, je komt tot een eind waar je besloten en je staat stevig op je schoenen om je geld terug te krijgen, oké? In de eerste week, we hebben de energie van een koppel. Een ram koppel had heel veel geheim. Dat komt best wel uit in de eerste, ergens in de maand. Oké, soms je hoort in de eerste de eerste week in de maand. De tweede is dat een stiervrouw en zijn dochter wordt opgepakt. Mensen recognize dat deze stiervrouw en zijn dochter had communicatie, documentatie, some sort of a contractual overeenkomst dat was niet van ze. Scorpion vrouw, you have financial problemen. Sommige of you, the Scorpion vrouw, will some sort of a new start. Maar je hebt moeilijkheid en heel veel financial problemen. En deze is financial problemen tussen u en een boodschappenperson. Of u en je partner, dat is een boodschappenperson. Als we bekijken de tweede week is problematische situatie met een bank financial institution en een beoordeling komt uit. De derde week is dat mensen recognize dat de tweeling uit de waarheid niet gesproken. De tweeling en zijn partner, tweeling have some sort of a tweeling was niet eerlijk, oké? Met relatie, liefde. Je partner, dat is een tweeling of een weeskal. Je wordt gescheiden of je wil scheiden van deze persoon. Moeilijkheid, omdat mensen komen achter dat jullie Scorpion moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Een jong Scorpion heeft problemen met de corporation institution en moet heel veel geld aan een groep mensen even gaan terugbetalen. Een huge ontplofte momenten. Dan we zien de energie van family issue in de laatste week. Sommige van jullie is in de laatste week, sommige van jullie. As you have a tweeling, moeder of vrouw, some sort of a problematic situatie. Mensen recognize dat deze tweeling heeft heel veel geld genomen. En jullie Scorpion is nou in de problemen om het terug te betalen. Heel veel van jullie Scorpion dames is in some sort of a problem. Jullie Scorpion, getrouwde Scorpion en je partner is in a huge problematic situatie. Some sort of a problematic situatie is dat sommige van jullie wil reizen naar iemand, maar daar is heel veel problemen. Of sommige van jullie ook, dat is Tenbok person, wil je helpen met iets. Maar er is zoiets als, you recognize, je hebt iets tegen deze person gedaan en de person is van op de hoogte. Maar de person zegt niks tegen jou en jij weet niet als de person is daarvan op de hoogte. En het is zoiets als je hebt de person help nou, maar je durft niet aan te kloppen vanwege door dat je weet wat je hebt gedaan in het verleden. There is some sort of a problematic situatie waar Alia en een boodschatter have you in some sort of a financial problem gebracht. En je stond stevig in je schoenen dat Alia en een boodschatter moet best wel geld gaan terugbetalen. Now, problematic situatie concerning a waterman vrouw. Een watermanvrouw en een stiervrouw. Mensen gaan nou recognize verdriet voor een watermanvrouw. Want een stiervrouw gaat een situatie flip aan deze persoon. Nou, jullie Scorpion, ik weet niet als het je friend, je kennis of wie dit is, maar jullie Scorpion moeten hier out blijven. Blijf hier uit van de situatie, want het is niet jouw pakje aan, oké? Mensen nou recognize een eind voor een weeskal, tweeling. Een tweeling en een weeskal. De eind voor een tweeling en een weeskal. Omdat mensen krijgen inzicht en krijgen heel veel informatie over dat een tweeling uit de waarheid niet gesproken. Oké? Dus het is een situatie waar een tweeling, mensen gaat nou achterkomen dat de tweeling had niet de waarheid gesproken. En some sort of
situaties that surround jullie Scorpion en een tweeling, je recognize dat een tweeling sprak de waarheid niet. Oké, dus het kan je schoondochter of zo. Geen succes voor een weeskalvrouw. Een weeskalvrouw is nou in heel veel problemen. Some sort of een groot beoordeling aan een weeskalvrouw. En jullie Scorpion is zoiets als, wow, deze weeskalvrouw heb ik niet zien aankomen, weet je. Een tweeling, een stier en zijn dochter is nou in heel veel problemen met de Corporation Institution. Verdriet voor een stier en zijn dochter, omdat mensen recognize dat een stier en zijn dochter kunnen leven onder iemand, onder deze informatie. En mensen nou krijgen inzichten en recognize some sort of a data en informatie van een stier en zijn dochter, dat klopt niet, oké? Moeilijkheid voor een maakvrouw. Een corporation heeft echt een maakvrouw gepakt. En hou vast, want een maakvrouw, ik weet niet dat dit is je vrouw of whatever, of this is a family lady, have iets gedaan. En het is zoiets als, die is nou op te komen dat de maakvrouw is hier bij geslopen in een situatie. Oké, dat is een huge beoordeling en ik zie some sort of a bescherming komt op. Heel veel van jullie Scorpion that have some sort of a ruzie with your sis that of your brood that is a steermark of steenbok. Ik zie bescherming is hier voor deze person omdat die recognize that jullie Scorpion have deze person taken gewerkt of iets gedaan. En het is zoiets als jullie Scorpion is in some sort of a financial problemen en weet, als je gaat bij deze person zal je helpen. Maar de situatie is dat jullie Scorpion heeft iets tegen deze person gedaan. En deze person is zoiets als, ik weet wat jij hebt gedaan, weet je. En ik weet niet hoe je leeft met jezelf, maar ik ben van afstand, ik neem afstand. Heel veel mensen weten dat een young Scorpion is de kind van een steenbok person. Omdat nou mensen krijgen inzicht en recognize dat een tweeling uit de waarheid niet gesproken. Want een tweeling doet alsof hij of zij was de ouders van een young Scorpion. En mensen recognize, nee, de steenbok die lijkt op elkaar. Mensen recognize dat de steenbok is echt de moeder van een young Scorpion. Omdat die lijkt zoveel op elkaar. A huge tower moment voor jullie young Scorpion. Omdat jullie young Scorpion, er is iets waar een maakperson have jullie young Scorpion sit to work out some sort of a schuld. En mensen in authority gaat nou staan op onze voet en zeggen, nee, this is over. En deze persoon gaat geen schuld even gaan betalen. Dus een maak en zijn family en de maak en zijn vrouw is nou gepakt omdat mensen recognize dat een maak en zijn vrouw claim some sort of a depth that a young Scorpion have en mensen in de authorities zitten kijken, nee, dit komt nou tot een eind. Nee, dit gaat niet. En het is een manipuleer situatie waar een maakpersoon create some sort of a that a young Scorpion had some sort of a depth and mensen recognize. Oh my God, how a maak person manipuleer jonge mensen en verbruik jonge mensen dat ze is schuldig bij ze en mensen in authority gaat binnensteppen en zegt nee, this come to the end now. Nee, nee, nee. It is as if jonge mensen was manipuleer door a maag corporation of a maakman that die run some sort of a underground schaduw corporation en het is een situatie dat echt komt tot een eind. Dus heel veel van jullie Scorpion gaat nou recognize. Ja, eigenlijk heb ik niemand. Want weet je, iedereen is op zich, is in zijn eentje. En het is dat je creëert it for yourself, Scorpion. Omdat sommige van jullie Scorpion, weet je, je creëert dingen en dan op eind je recognize, hey, misschien had ik niet de juiste beslissing hier aan, oké?
Steervrouw, een maakvrouw wordt gepakt. Heel veel problematische situatie voor een steervrouw en een maagvrouw en zijn familie. Heel veel van jullie Scorpion, je komt apart in de eerste week. Je hebt heel veel issues, heel veel problemen, heel veel problematische situatie. Maar een nieuw start komt. En zo, het is alles moet verbroken en dan ga je verbouwen jezelf en een nieuwe start. De sparkle is dat sommige van jullie soms soort van verdriet met heel veel geld en waterman, vrouw en heel veel geld. Verdriet met een maakvrouw wordt gepakt bij een overheid institution die recognize wat de maakvrouw heeft gedaan. Beoordeling en some sort of a bescherming komt voor een stembok person omdat die recognize wat jullie Scorpion heeft gedaan. Dus 4 en 70 in deze week. Het is de number 7. En ik ga zeggen namaste tot volgende keer.